Ik ben Lidie, management assistant van de heer Dirk van Duren, bestuursdirecteur van de directie Facilitair Beheer van de provincie Limburg. Onze directie bestaat uit 4 grote afdelingen: afdeling Hospitality, Real Estate, ICT en de centrale aankoopdienst. Ik vond het echt ongelooflijk dat ik genomineerd werd. Ik ben zelf iemand die niet graag op de voorgrond treedt en liever op de achtergrond werkt. En ja, ik vond het eigenlijk wel fantastisch dat ook iemand dus uit een openbaar bestuur in aanmerking kan komen, omdat heel dikwijls wordt toch zo'n prijs uitgereikt aan iemand die uit de privésector komt. Dan staat op de agenda, moet nu effectief beslist worden en dan kunnen we... Mijn directeur en ik, wij zijn bijna een twee-eenheid. En daarmee bedoel ik kan het eigenlijk een beetje vergelijken met een piloot en een co-piloot in een cockpit van een vliegtuig. Dus hij zet de koers uit, hij heeft de leiding, hij geeft de opdrachten en ik coördineer en organiseer en duid hem op de eventuele obstakels die er op de koers te vinden zijn. Ja, dag. Hij zelf is een heel druk bezet man. Hij wordt niet alleen heel veel gevraagd hier op het provinciebestuur voor allerlei vergaderingen en besprekingen, maar ook privé is hij sociaal heel geëngageerd. En ik beheer dan ook zijn agenda. Ik zorg ervoor dat de provinciale afspraken, de privéafspraken niet overlappen en vice versa. Dankjewel Robert, ik ga het inkijken en dan bezorg ik u het zo snel mogelijk terug. Ja, dat is prima. Veel plezier ermee. Goed, dank u. Voilà. Ik vind het een fantastische job, gewoon omdat het zo gevarieerd is. Ook omdat ik eigenlijk heel veel verantwoordelijkheid krijg van hem. Hij vertrouwt mij ook. Dus ik heb fantastische collega's, wat ook heel belangrijk is. Dus het is eigenlijk een droomjob voor mij. Oh. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.